Leerlingen van het Cernieke College uit Haren kennen net wachtje. Ze willen de BM'en in. Maar eerst krijgen ze veiligheidsinstructies. Oors mij er net klom worden in Appelskeer. Als je ze beide vast hebt, dan zorg je ervoor dat je tussen beide haken een beetje ruimte hebt. Hoeft niet heel veel. Als je dat hebt, pak je je katrol erbij. En die bind je dan vast tussen je haken. Maar je moet ervoor zorgen dat hij er goed tussen zit. Nevens de ANWB is het klimpark in Appelskeer net veilig. Er is geen saneerd continu veiligheidssysteem. Daarbij komen deelnemers geen seconde los van de kabel. Toch is Appelskeer net gevaarlijk, zei de eigenaar. Wij gebruiken een oorsysteem, dat is een kletterstijgprincipe. Dat is eigenlijk dat een deelnemer had zijn eigen veiligheid in de hoorn. Die krijgt duidelijke instructie van u voorhou. En wat dan, als er bij een BM komt, die is hier een heel soort chink op dit bos, maar ze omzekerheden. Dus het betekent één hek los, aan de andere kant van de BM verder, oren hek los en direct bijzetten en dan weer terug. De Roos vindt de test van de ANWB een momentopname die geen goed beeld houdt van de veiligheid. Hij wil de ANWB om opheldering vragen. Nevens de eigenaar hebben de 50.000 bezoekers het park verliezen hier een heel joen en dat zei het genoeg. Hij had nooit wat mij maken. Hij wil een lietse blauw plakje of een skaafplakje en dat soort dingen. Maar er is nog nooit hier naar beneden vallen. Echt nog nooit. En dat in beide oren bedrijven in Nederland ik nog net. Dus er in deze branche is op het klimparkgebied nog nooit wat ongeluk gebeurd. De vriendin Luna en Suzy beleefden spannende momenten op hichten van meer dan 10 meter. Ze winnen blierd dat ze na 2 uur klauteren weer zonder problemen naar onderen mochten. Ik vond het wel heel veilig, want je zit gewoon vast bij elk ding, maar je moet jezelf vastzetten. Dus dat is wel wat enger, zeg maar. Hoe was het voor jou? Nou, ik vond het wel wat eng, want ik heb hoogtevrees. Maar ik zat overal goed vast, dus dan is het wel wat minder eng.